Ja. Boeien. Dit is Dirk en ik ben Sanne. En samen met onze bus Pieter reizen wij door Europa. Volg hier ons avontuur. Echt één grote bende. Goedemorgen. Goedemorgen vanuit Nederland. Het is tweede paasdag. Ik heb mijn mensen gezien, dus ik ben hartstikke blij. En nu moet ik wat doen aan mijn caravan. Toen ik aankwam heb ik alleen de elektra gefixt en gezorgd dat er weer water op de caravan staat. Maar verder niks. Dus schoonmaken, ik moet al deze troep opruimen, bus nog uitpakken. Dit is trouwens de staat van mijn laptop op dit moment. En het is zo gek om hier te zijn, jongens, want ik kan gewoon douchen. Er is oneindig veel water. Ik had niet gedacht dat de staakcaravan zo luxe zou zijn. Maar goed, anyway. Opruimen, let's go. Lijkt maar geen einde aan te komen, joh. Gewoon doorpakken. Dan zit ik hier vanavond heerlijk. Dit is gewoon huis. Maar we kunnen weer wonen en leven, hoor. Dus ik was vergeten dat ik weer had. Ja, ik vind het dus leuk om te knutselen met hout. Maar ik moet een soort van ezel bouwen of zo. En op een plek, want ik deed eerst op tafel. Ja, dan ligt je tafel gewoon altijd, is je tafel gewoon altijd bezet. What is every... Dat is het ontwerp. Nog heel veel blokjes te gaan. Weer een hele goede morgen. Eigenlijk de hele week al niet wat ik moet doen. Ik ben morgen een week thuis. Dit weekend wordt een leuk weekend. Het wordt volgens mij ook lekker weer. Alsjeblieft. Laat het lekker weer zijn. Regen hier. Winterdepressie schiet. Ik weet gewoon echt niet goed hoe ik hiermee om moet gaan. Ik heb de kaarsjes en de lampjes en zo maar aangestoken, want er is hier zoveel regen. Ik ga een weekend naar de Lievelingen en ik heb er ontzettend veel zin in, want het is voor het eerst ook dat ik een soort van weet wat ik moet doen met mijn leven. Wat wel een beetje gek is. Ik wist namelijk van tevoren dat 2024 een jaar zou worden om dingen uit te zoeken voor mezelf. Maar nu ben ik op reis geweest, wat ik echt zoveel leuker vond dan wat ik van tevoren dacht. Ik ben begonnen met vloggen, wat ik eigenlijk het creatieve proces echt wel heel leuk vind om te doen. Maar je natuurlijk geen reet mee verdient. Dus het is niet dat je kan zeggen, dat ga ik lekker doen. Ik heb vorig jaar natuurlijk kunnen sparen, omdat ik in een staakcaravan ben gaan wonen. Dat scheelde me ontzettend veel huur. Dat heb ik opzij kunnen zetten en daarvan kan ik dit nu even doen. Maar dat betekent ook wel dat het op een gegeven moment op is en ik moet bedenken wat ik dan ga doen. Alleen op het moment dat ik dus echt gewoon netjes een jaar ergens werk en gewoon vakantie opneem, dan voelt dat heel verstikkend. Of dan heb ik het idee dat ik niet genoeg uit het leven pers of zo. Kennen jullie dit? Dat je gewoon dan denkt, ja, misschien moet ik wat voor mezelf beginnen of wat gaan doen met kunst of meerdere kleine inkomensstromen. Of dus dat het op zich allemaal ook onderzoekbaar moet kunnen zijn. Maar nu ik dus dan hier ben, heb ik dus eigenlijk geen idee hoe ik dat proces moet beginnen. En daar staat 2024 dus ook wel een beetje centraal voor. Oh, de zon schijnt! Ik heb er zin in. Ik ga eerst even Dirkje wegbrengen. Kijk eens wie daar is. Tijd voor koffie. Ik ging koffie halen. Kom terug. Zie de verrekte kleine doerak voor het eerst wegschieten. Ik heb hem gewoon gezien. Ik heb de muis gewoon voor het eerst gezien. En ik wist al dat hij er zat, want er ligt poep overal. Hij is veel te comfortabel in deze bus. Maar ik heb diervriendelijke muizenvallen gekocht. Diervriendelijke maatregelen genomen hoor.
dames en heren. Hatseflats. Ja. Wij man. Ik ben Sanne. Dat is waar. Hi. Dat moet je niet meer. En ik had deze tekst met me zetten. Boeien. Wat doet hij? San, hij gaat je echt niet aanvallen. Laat hem gewoon los.